Dus zoals vorige week vrijdag aangekondigd, ga ik de volgende 4 lessen geschiedenis geven. Stage moeten voor de leraaropleiding. Volgende week gaat normaal gezien mijn stagebegeleidster ook eens komen kijken. Daar moeten jullie er niet te veel van aantrekken. Jullie hebben een handboek, handwerkboek. Ik ga ongeveer diezelfde lijnen volgen. Ik ga het een beetje vertellen en zo, maar ik zorg er alleszins wel voor dat tegen het einde van de les, en zeker tegen het einde van de 4 lessen, duidelijk is wat overal moet staan. Ja? Maar ik ga het niet stap voor stap volgen. Maar je zal het wel zien. Goed, vorige week op het einde hebben jullie al kort iets gehoord over de reformatie. Weet iemand nog wat dat was? Als je denkt aan het woord reformatie, ja, een hervorming van wat? Ja. En we hadden al gezien dat er een aantal wantoestanden waren binnen de kerk. Onder andere aan de hand van die tekst van Erasmus is daar kort over gegaan. En op basis daarvan waren er een aantal mensen die de kerk wilden hervormen. Nu, ik ga deze les beginnen met een fragmentje uit een film. Dat is een film over het leven van Maarten Luther. En dat was een van de belangrijkste hervormers. Je zal zien in het filmpje komen een aantal wantoestanden aan bod. Dus ik heb 2 vragen bij het fragmentje. Ik ga ze even opschrijven. Je moet dat niet echt noteren, zo je mag het natuurlijk wel. Maar het is vooral dat je achteraf gaan we het daar kort even over hebben. Misschien, ik weet niet hoe ver dat iedereen het goed kan zien, als het nodig is, misschien nog met die gordijnen even zien. De eerste vraag is... Ja, wat was die weer? Het moet maar zijn. Welke wantoestanden zie je? Er zijn er een aantal in het begin die in beeld gebracht worden, een aantal meer naar het einde toe van het fragmentje. En de tweede, dat is vorige week ook al aan bod gekomen, maar dat is toch vrij belangrijk. Wat is een aflater? Ik heb niet zo goed geschreven, ik hoop dat je het kan geven, maar het is maar ter ondersteuning. Your reputation precedes you, Aleander. Then I am fearful. Cardinal Priortan says you're a brilliant scholar, yet possess a fervent desire to serve. I have need of such gifts. Excellency. Albert of Brandenburg wants to be Archbishop of Mainz. He's already Archbishop of 2 German territories? Correct. Then can law disqualifies him from holding a 3rd. Moreover, wasn't he underage when granted his first post? Just so. Even as I myself was. Doubtless, Priortan has informed you that I was made cardinal at the age of 13. Albert's ambition could still serve God's glory. The Turks at the gates of Vienna. The French are yet at my heels, and Rome itself has become an open sewer, filled with wild dogs and cats by day, and brigands and fornicators by night. And this new Basilica of St. Peter's is not just a building, Aleander. It's a symbol of my intent to restore Christ's church. And Albert would be a minor blessing in that. He offers 10,000 ducats for Mainz. But Albert is bankrupt.
You're well informed. The Fuggers will lend him the money. The Imperial bankers. An 8-year loan. And how would he repay? John Tetzel. Don't blow the banners until the fire ignites. Everything's been prepared. Exactly as instructed. Good people of Uterberg, have you ever burned your hand in the fire? Even one finger may raw by the flame will torment you throughout the night. Is it not so? Imagine then, your entire body burning, not for one sleepless night, not for a week, but for all eternity. Are we to be spared the fires of damnation on the judgment day? Tonight, your Pope, the Vicar of Christ, sends you a gift to save you from such fires. A special indulgence granted for the building of St. Peter's Church in Rome, where the bones of the apostles lie mouldering, exposed to wind and rain, desecrated by wild animals. Take heed the words of your Holy Father, who says, lay a stone for St. Peter's, and you lay the foundation for your own salvation and happiness in heaven. How? With this indulgence. When? Tonight, and only tonight. Seek the Lord while he is near. Here is your raft. Take hold. In heaven there is a treasure chest filled with merit. Merit from Christ Jesus, the Virgin Mary, and the saints who, through their holy lives, have merit to spare for us, poor sinners in need. Tonight that treasury is open to you. Do you not hear their voices? The screaming voices. Your deceased parents, grandparents, uncles, aunts, screaming, beloved child, beloved child. Because for a few coins, you can rescue them from their punishments and pain. Listen, open your ears. Father calling to son, mother to daughter. When a coin in the coffer rings, a soul from purgatory springs. God-fearing man, do you have a coin for Christ? Yes. Gentle mother, when the time comes, make certain your crippled child can run to Jesus.
If learned monks are standing by to write down your name or the name of a loved one dead or alive on this, your passport to the celestial joys of paradise. Ik had licht even teruggaan. Welke wantoestanden zag je? Denk nog eens terug aan vorige les. Helemaal in het begin was er een gesprek tussen die paus en een raadgever van hem. En wat werd daar gezegd? Kan je dat nog herinneren? Over een aartsbisschop? Niemand? Die had 2 aartsbisdommen en er wou er een derde bij. Ja? En kon dat of kon dat niet? Ja, dat kon niet. En waarom kon het niet? Ja, volgens de wetten van de kerk. En hoe werd dat opgelost? Ja, voilà. Hij kon het eigenlijk afkomen. En verder, dan zie je die prediker. En wat doet hij eigenlijk? Wat komt hij daar doen? Wat komt hij vertellen? Ja? Komt dat afgaan, dat die meneer die dat wel afkomt, die helpt niet. Hoe zeg je? Hij komt dat afraden omdat die meneer die dat wel afkomt, die helpt niet. Die raadgever die erbij staat, ja, die zegt eerst, die snapt het niet zo goed. Die zegt, hij heeft ook geen geld. Maar dan zegt hij, er is iemand die ons kan helpen. En dat is dan die man die met zijn hele uitleg in de stad komt over de hel en zo. En wat probeert hij daarmee te bereiken? Met heel zijn uiteenzetting over de hel en hoe je daar zal branden en zo. Ja? De mensen helpen dan, vertalen voor aflaat. Ja. Gewoon bij de tweede vraag, wat is een aflaat? Ja? Een soort van paspoort van hulp naar de hemel zou kunnen. Ja. Ja. Je betaalt eigenlijk geld en daardoor worden je zonden vergeven, wordt gezegd. En kan je naar de hemel of vlotter naar de hemel gaan. Heeft iemand gezien of gehoord wat ze met dat geld van plan zijn? Het geld dat ze zo binnenkrijgen? Dat werd helemaal in het begin maar heel kort even genoemd. Hij wil iets bouwen, de paus. Ja. Om het christelijk naar zelf te laten. Ja, en wat wou je daarvoor bouwen? Ja, die kerk. Ja, dus de Pietersbasiliek in Rome, waar de paus vandaag nog altijd zit. Nu, dat is een film, maar daar zitten heel veel dingen in die echt heel realistisch zijn met de tijd van toen. Eens kijken. Ah ja, dat wordt aan het zoeken. Dus, we gaan het hebben om te beginnen over oorzaken van de reformatie die ertoe geleid hebben dat mensen de kerk wilden veranderen. We hebben al gezegd de wantoestanden in de katholieke kerk. De kerk is belust op macht. Ze eigenlijk vooral naar heel dat fragment gaat over geld. Ja, als je er goed naar luistert, alles staat in functie van geld. Er is rijkdom, er is pracht en praal,
Er is zelfs corruptie. En ze misbruiken het monopolie op geestelijke macht. Heb je een idee wat ik daarmee zou bedoelen? Monopolie op geestelijke macht. Ja? Verhaal of zo. De geestelijke macht, daarmee bedoelen ze eigenlijk de godsdienst. Ja? En de kerk heeft het monopolie daarop. Zij zijn eigenlijk de enige, want de priesters kunnen Latijn en zij kunnen aan de mensen vertellen, maar de mensen moeten eigenlijk vertrouwen op de priesters. En door de verkoop van aflaten maken ze er eigenlijk misbruik van. Want ze gaan, wat doen ze? Ze gaan van alle verhalen vertellen over de hel en de mensen worden bang en gaan naar de weer. Ik heb het bijgezet. Alleen de klerus weet wat de godsdienst eigenlijk inhoudt. De klerus, dat zijn de priesters en de bisschop en de paus. Nu, er is nog een tweede belangrijke oorzaak. En dat is de tijdsgeest. Jullie hebben het al gehad over het humanisme. Wie kan nog eens zeggen wat er typisch was aan het humanisme? Wat was typisch voor de manier van denken van de humanisten? Ja? Kritisch. Ja, perfect. Ze hebben een heel kritische ingesteldheid. Ja? En ook een hoog zelfbeeld of zoiets. Een hoog zelfbeeld. Over de mensen. Ja, de mens komt centraal te staan, ja, dat is waar. Dat past allemaal samen. En waar grijpen zij naar terug? Wat zeggen de humanisten, waar moet je naar teruggaan? Ja? Ja? Ja, de klassieke oudheid. Wat moet je gebruiken om die te leren kennen? Waar moet je naar terugkeren? Als je een boek hebt of een bron. Ja? Ja, je moet proberen teruggaan naar de oorspronkelijke bronnen en daar de historische kritiek, je moet daar kritisch tegenover staan. Dat is een beetje het samenkomen van die twee dingen, die kritische ingesteldheid en het teruggaan naar de bronnen. Nu, als je over het geloof spreekt, welke is dan de meest oorspronkelijke bron? Als je het over het christendom hebt? Naar welke bron zouden de reformatie teruggrijpen? Ja, ja. En eigenlijk, door de combinatie, er zijn wantoestanden en de mensen beginnen hoe langer hoe meer te denken, we moeten teruggaan naar de bron, naar de kern van de zaak, kom je bij de reformatie tot het idee dat de Bijbel staat centraal. Wat priesters zeggen, wat bisschoppen zeggen, heilige levens, dat is ook zoiets uit de middeleeuwen, het verhaal van het leven van heiligen en zo, waar mensen zich aan spiegelden. De mensen van de reformatie zeggen, eigenlijk is dat alleen maar belangrijk voor zover dat overeenkomt met wat in de Bijbel staat. We gaan terug naar de bron. En dat is natuurlijk, zet dat de paus en de bisschoppen buiten spel. Wat voor die tijd heel nieuw was, hè? Want de paus, dat was de vertegenwoordiger van God op aarde. In jullie boek staat ergens deze prent op bladzijde 62. Wat zie je daarop? Ja? Dat evenwicht tussen die de mensen van die andere kant vinden zijn geleerd. Ja? En welk boek zou dat zijn, denk je? Ja. En wat zie je hier? Wat zouden die mensen aan de andere kant voorstellen? Ja. En wie zie je daarvoor? Wie zou dat kunnen zijn? Iemand een idee? Ja? Ja. Wat je eigenlijk ziet aan de linkerkant zijn symbolen van de katholieke kerk. De sleutel is ook een symbool van de paus. Die meidbrief, er staat ook wel een boek op, ze hebben er nog een monnik of zo bij opgezet. Maar eigenlijk niks kan op tegen het gewicht van de Bijbel. En dat is een soort een prent uit die tijd. Denk je dat die gemaakt is door iemand die voor de katholieke kerk was of meer voor de reformatie? Ja? Meer voor de reformatie. Ja. En, want dat is
belangrijk bij geschiedenis dat je naar de bronnen kijkt, die historische kritiek wat je daarnet zei. De vraag is dan ook, is dat een goede bron om aan geschiedschrijving te doen? Waarom niet? Omdat dat zijn eigen mening en standpunten ook. Ja. Dan Dat is heel juist. Maar is daar een slechte bron? Ja. Wat zou je kunnen doen om dat toch een goede bron te gebruiken als een goede bron? Je moet er rekening mee houden. Hè? En je kan misschien op zoek gaan naar prenten die de andere kant van het verhaal. Maar het is eigenlijk een heel dankbare bron omdat ze ideeën weergeeft. En dat is iets dat soms moeilijk terug te vinden is in teksten. En zo. Ik heb nog een paar andere afbeeldingen die niet in die boek staan. Dat is een soort duivel die doedelvlak speelt op het hoofd van een priester of zo. En dat is ook weer de boodschap. Wat de priester vertelt is eigenlijk niet het woord van God, maar is eerder het woord van de duivel. En dat is een beetje een gelijkaardig idee. Hier heb je ook nog eens Luther, waar we het straks nog over gaan hebben. Ongeveer de belangrijkste hervormer. En een aantal andere reformateurs aan de rechterkant. Aan de linkerkant heel de kerk met de paus op een heel wankele troon. Hij wordt nog zo wat recht gehouden, dus er zit hier ook zo'n soort duivelsfiguur tussen en zo. Dus hier zie je ook weer, Luther heeft alleen het boek vast. En daar dragen ze vuur en zwaarden en reliquieën en weet ik wat nog allemaal mee. Maar ook weer dezelfde boodschap, er kan niks op tegen het woord van de Bijbel, zoals Luther het gezegd heeft. En een laatste is Luther die het kleed van de paus opheft. En daar zie je dan eigenlijk ook zo aan duivelspoten en zo naar voren komen. Dat gewoon maar een beetje om dat visueel te maken. Goed, Luther, de naam is al een paar keer gevallen. Was eigenlijk niet de eerste, maar een van de belangrijkste hervormers. Zijn reactie op de wantoestanden in de kerk en vooral ook op die aflaten en wat daarmee gebeurde, wordt algemeen beschouwd als de start van de reformatie, als het beginpunt. We gaan daardoor kort even verder kijken naar het filmfragment. En daar heb ik ook weer twee vragen bij. De eerste is, wat is de reactie van Luther? Op de aflaat. En tweede, wat is de reactie van de kerk op Luther? Maarten. Recht is voor redden. Issued by the Archbishop of Mainz. Where did you get this? Jüterbog. I bought it in the church. It's just these words mean. It's no good. You must put your trust in God's love. Save your money to free Greta. Of Mainz, Father in Christ and most illustrious Prince, forgive me that I should
am in bold because it is my duty to serve you and to warn you of the crooked practices of those who claim to represent your race. Christ did not command the preaching of indulgences, but of the gospel. So put this to Rome. Christians are to be taught that he who gives to the poor or lends to the needy does a better deed than he who buys indulgences. If a pope can empty purgatory, why would he not do so out of love rather than for money? My God, who is this Martin Luther? Rich? Dr. Luther wants everyone to see that, and everyone will. Good people of Magdeburg, take hold of the raft while you still can. So much grace for so little coin. German money for the German church. The St. Peter line of German church. Or St. Paul. Or any of the holy apostles. With this indulgence, I can absolve any sin. I can even save the soul of the man who violates the Mother of God herself. One-fifth of the usual take. How will you explain this to Rome? Damn that heretic. He will burn in hell. Goed, wat was de reactie van Luther op de aflating? Wat deed hij? Ja? Hij schreef een brief. En wat stond er in die brief? In het algemeen. Wat vertelde hij daar eigenlijk in? Iemand? Ja? Wat er aan de goed stond, als we meer op moesten geloven. Ja. Hij geeft eigenlijk kritiek op al die wantoestanden binnen de kerk. En Luther schreef 95 stellingen, waarin hij de wantoestanden en dan vooral het vervolgen van aflaten, waarin hij dat bekritiseerde. Nu, hij was een monnik zelf, dus, en ook professor theologie aan de universiteit in de 16e eeuw. En met die 95 stellingen schopt hij eigenlijk een beetje tegen de schenen van de kerk. Ze horen dat natuurlijk niet graag niet om. Nu, belangrijk is, denk aan de reformatie. Hij wilde de kerk hervormen. Hij wilde zich helemaal niet afscheuren van de kerk. Hij hoopte eigenlijk dat de paus zou luisteren naar wat hij te zeggen had, want het was tenslotte gebaseerd op wat hij in de Bijbel had gelezen. Maar de paus luistert niet, wel te verwachten, want hij gaat een beetje in tegen de belangen van de paus. En hij wordt geëxcommuniceerd, dat betekent dat hij uit de kerk verbannen wordt en zelfs vogelvrij verklaard. Iedereen mocht hem in principe door. Maar een aantal vorsten gaan hem beschermen. Dus daarom kan hij het wel overleven. En wat hij nog doet, is hij vertaalt de Bijbel. Waarom zou hij dat doen? Waarom is dat belangrijk? Ja? Dat de kerk de mensen iets kunnen meesmaken. Ja. Ja. Ik ga terug op het idee. De Bijbel staat centraal en je moet er kritisch over nadenken. Om dat te kunnen doen, moet je kunnen lezen natuurlijk. En de weinige mensen die al konden lezen, die konden zeker geen Latijn lezen. Dus door die te vertalen, zorg jij ervoor dat het toegankelijk wordt voor de mensen. Nu, in jullie boek staan een aantal van die stellingen op bladzijde 60. Bijvoorbeeld de stelling 43. Men moet de christenen leren dat wie aan de armen geeft, dat wie geeft aan de armen of deelt met de behoeftigen, beter doet dan wanneer hij aflaatbrieven geeft. En de volgende ook, men moet christenen leren dat het de wens, zowel als de plicht van de paus is
zijn eigen geld uit te delen aan de vele mensen die nu door de aflaatverkopers het geld wordt afgetrokken. Al moest hij de basiliek van Sint-Pieter ervoor verkopen. Dus hij draait het om. Hij zegt, hij moet geen geld gaan halen bij de mensen, hij zou het moeten uitdelen. En ik kan wel geloven, dat is wel niet zo plezant vond in Rome. En eigenlijk daardoor komt het tot een breuk tussen de reformatie en worden zij protestanten van vandaag. De vragen die onder die stellingen staan, dat is in grote lijnen wat ik tot nu toe verteld heb. Misschien moet je eens proberen die met per twee op te lossen. Alleen vraag C en vraag F, dat is niet echt aan bod gekomen. Laat die nog even links liggen. Als je snel klaar bent, kan je die nog proberen oplossen. Voor vraag C moet je het tekstje op de vorige bladzijde geven. Ja? Probeer hem per twee op te lossen en dan op de loop te gaan daarnaast. Gaan we eens over lopen? Wie was Maarten Luther? Ja? Een Duits monnik en was een protestant. Ja. En wat deed hij? Kan je er misschien ook nog bij zetten? Hij wilde hem volgen. Ja, en hij protesteerde tegen. Ja. Ja. Heel concrete aflaatpraktijken en meer in het algemeen tegen de wantoestanden. Ja. Dus een Duitse monnik uit de 16e eeuw die protesteerde tegen de wantoestanden zoals de aflaat. Wat was een aflaat? Ja? Ja. Ja.
kan je niet of minder lang in het vage vuur, maar je kan vlotter door naar beneden. Ja. Heeft er iemand vraag C kunnen oplossen? Waarom dat de aflaat in de optelvroomheid, dat staat in dat tekstje op de vorige bladzijde, komt er eigenlijk op neer, dat je verschillende manieren had, werd toen gezegd, om sneller, je kon vroom zijn, hè, heel gelovig en goed leven. En een van die redenen was, ja, je kan een aflaat kopen. Dus dat was een van de manieren om je verblijf in het vage vuur te verkorten. Nu, wat was Luthers reactie op de verkoop van aflaat? Dat is een hele belangrijke, denk ik. Wat stelde hij op? Ja? Bij C. Dat een aflaat was een van de mogelijkheden om het verblijf in het vage vuur te verkorten. De volgende vraag, wat was Luthers reactie? Ik zie een brief bij de voorzitter van het rijden, waar aantoont dat het aflaat slecht is. Ja. Hij stelde die 95 stellingen op. En je had daarmee kritiek op de gang van zaken binnen de katholieke kerk. Welke vijfde wantoestand kwam in 4 vorige, dat is nog van vorige les, bij Erasmus, om te lagere kleden en die dingen. Helemaal in het begin. Wat deden ze daar eigenlijk met het ambt van die aartsbisschop? Ja. En dus de kerk verkocht eigenlijk ambten. Zelfs al was dat tegen hun eigen wetten. En is iemand F? Dat wordt verwezen naar eerder in het boek. Niemand? Ik ben er ook eens naar gaan kijken. Er was een stukje over dat eigenlijk de priesters zich niet aan het celibaat hielden. De klerus hield zich niet aan de gelofte van kuisheid. Dat is nog een wantoestand. Dus ze deden eigenlijk niet zelf wat ze verkondigen. En wat moesten christenen wel doen volgens Luther? Ja? In God geloven, ja. Dat is één ding. En ten tweede, wat moesten ze doen met mensen die niet zoveel hadden, armen en behoeftigen, zoals hij dat in een van die stellingen schrijft. Ja, daarmee delen. Ja? Dus ze moeten vertrouwen in Gods liefde en armen en behoeftigen helpen. En op die manier het voorbeeld van Christus eigenlijk volgen. Nu, van in het begin van het protestantisme, ondertussen is het tot een breuk gekomen na de reactie van Luther en de reactie van de kerk daarop. En ontstaan er verschillende stromingen. Het Lutheranisme en ook het Calvinisme, Johannes Calvijn was een andere vertegenwoordiger van de reformisten. Die ook de Bijbel centraal stelde en die daarnaast ook nog zei, als mens ben je, als je geboren wordt, eigenlijk al voorbestemd door God.
Je kan daar weinig aan veranderen. Het enige dat je kan doen is tijdens je leven proberen te weten te komen hoe hij het met jou voor heeft. Maar die stelde God heel hard centraal. Bij het humanisme ging het over het antropocentrisme, de mens centraal. Nu, Calvijn die zegt, God staat centraal. Alles maakt deel uit van Gods plan. En dat noemen we theocentrisme. Een derde grote stroming is het Anglicanisme. Dat is de kerk in Engeland. Dat is een heel ander verhaal. Die is afgescheurd van Rome. Niet omdat ze het niet eens waren, maar omdat de koning van Engeland, die had een vrouw, die kregen kinderen, maar dat waren allemaal meisjes. En hij wou per se een zoon hebben. Iemand een idee waarom? Ja, hij wou een opvolger. Dus heeft hij aan de paus gevraagd, mijn huwelijk met mijn vrouw, die mij altijd maar dochters schenkt, mag dan niet ontbonden worden. In sommige heel beperkte gevallen kan dat, maar de paus wilde dat niet doen. En toen zei Hendrik de VIII, heet hij, oh ja, dan begint mijn eigen kerk. En vanaf dan is eigenlijk de Engelse kerk apart gegaan. Hendrik de VIII was een rare mens, hij is dan nog een stuk of 4 keer hertrouwd, in totaal 6 vrouwen gehad. 3 daarvan heeft hij zelf een kopje kleiner laten maken. Dus een vreemd figuur. Daarnaast heb je ook nog heel veel kleine stromingen. Bijvoorbeeld wederdopers, dat is een hele kleine groep, die vaak ook vervolgd werd dan weer door andere protestanten. Heeft iemand een idee hoe het komt dat je eigenlijk van in het begin zoveel verschillende stromingen binnen dat protestantisme kreeg? Terwijl binnen de katholieke kerk eigenlijk dat allemaal redelijk een geheel bleef sindsdien. Wat stelden de protestanten of de reformatie? Ja, dat is hetzelfde. Hè? Wat stelde die centraal? Wat moest je doen? Hadden we gezegd. Wat stond centraal? Ja? De Bijbel. Je moest kritisch zelf de Bijbel lezen. En als iedereen die begint te lezen, dan is het logisch dat er hier en daar eens iemand een andere interpretatie heeft. Waardoor dat je eigenlijk al die verschillende stromingen krijgt. En tot op vandaag, je hebt bijvoorbeeld, ik heb 2 foto's. Dat zijn wederdopers in de Verenigde Staten de dag van vandaag. Dat zijn mensen die nog altijd volgens de traditie van toen een simpel leven leiden. Die mogen geen elektriciteit gebruiken. Die hebben geen auto's, die mogen niet met een auto rijden. Dus je ziet hier een soort drive-in, rijden die dan met een koets. Ja, heel vreemd. En die zijn naar Amerika gegaan omdat ze vervolgd werden. Hier, als kleine groep. Dus dat even terzijde. Nu, dat is voor vandaag en morgen. Maar wat ik eigenlijk vooral wou vragen is, als je nu terugkijkt op die periode met godsdienstige spanningen in die tijd, en je kijkt naar vandaag, zijn er bepaalde gebeurtenissen in de wereld vandaag waar dat je gelijkaardige dingen in terugziet? Zie je soms zo eens iets nieuws passeren of zo? Dat je eigenlijk wel aan want uiteindelijk heeft dat geleid tot oorlogen tussen protestanten en katholieken. Over wie heeft nu gelijk? Doet dat je ergens aan denken de dag van vandaag? Nee? Midden-Oosten, Syrië, de islamitische staat, daar heb je denk ik al wel eens van gehoord. Eigenlijk zijn er wel gelijkenissen tussen te trekken. Er zijn ook duidelijke verschillen, maar het gaat ook, daar heb je ook een aantal mensen die zeggen, hij zegt hoe dat het de juiste interpretatie is. En wie het niet met ons eens is, die maakt het ook klein. En dat is eigenlijk wat na de breuk tussen het katholicisme en het protestantisme in Europa ook gebeurd is. En op veel plaatsen in Europa, maar ook in het bijzonder in Nederland. En daar gaan we